Met hun album Thriller uit 1997 knipoogde het Amerikaanse Lamb Chop naar de King of Pop en werden ze een van de lievelingetjes van de Britse muziekpers. Hun platenfirma hoorde de kassa's al rinkelen en zocht naar een geschikte kandidaat voor een hitsingle. Albumopener My Face, Your Ass was te moody en met die titel viel ook niks aan te vangen. Maar track 2 was heel poppy en funky. Maar ook die titel was weer een probleem, namelijk Your Fucking Sunny Day. Ze konden zanger Kurt Wagner echter overtuigen om een radiovriendelijke versie op te nemen, want eigenlijk moesten ze daar alleen maar een paar lettertjes voor van plaats wisselen. De single Your Sucking Funny Day verscheen begin 98 en kwam echter nog niet in de buurt van de top 100. De originele versie is gewoon veel beter, want dat slecht geluimde fucking sunny day staat mooi in contrast met de opgewektheid van het liedje.